Ja. We zijn er eindelijk aangekomen in Zoetermeer. Mijn broer heeft een toeristische route uitgekozen dat ons iets meer dan 1,5 uur reistijd opleverde. Maar uiteindelijk zijn we er dan. We hebben een van onze fan opgepikt om samen mee te trainen. Gaan we vandaag hard? Tuurlijk. Oké, mooi. Cool boy toch? Sowieso. Kneteman Quality Fitness. Ja, dat, make some quality gains. De quality daar gaan we dadelijk wel bepalen. Ik weet niet wat de jongen aan het doen is, maar ik denk dat hij zichzelf heel erg lekker vindt. Anyways, we zijn hier nu in de Kneteman Gym, maar ik ben er zojuist achter gekomen dat ik iets vergeten ben. Ik heb mijn sportbroek vergeten. That's fucked up. Nou, eindelijk konden we dus trainen, verdomme. Na heel wat geromslomp. Ja. Nou, desalniettemin hadden we best wel een mooie workout neergezet, vind ik. En begonnen gewoon te deadliften. Ja, ik wilde sowieso de deadlifts erin houden. Dat was eerst even een compromis sluiten wat we nou eigenlijk gingen oefenen. We wilden eigenlijk een splitschema doen, dus gewoon twee spiergroepen. Maar ja, omdat ik dit dan zussen had gedaan en hi-hat zussen en zo alweer gedaan, namen we dus gewoon een compromis om een full body te doen. En ik wilde sowieso de deadlifts erin houden. Dus begonnen we als eerste oefening gewoon de deadlifts. Ja, mijn broer is meer eigenlijk van de sumo deadlifts. En hij doet sowieso niet echt veel deadlifts. Ja, hij doet eigenlijk bijna geen deadlifts, want dat is niet echt zijn oefening. Dus ja, dat is een beetje jammer, maar dat is zijn keuze. Hè? Dus je doet waar je, welke oefening je leuk vindt. Het was best wel een intense deadlift workout, vond ik. Na deadlift was ik al behoorlijk kapot. Normaal als ik ga deadliften, heb ik een uitgebreide warming-up. Maar ja, nu hadden we de tijd daar niet voor, dus sprongen we er zo een beetje in. Normaal genoeg uitgebreid. Stretchen, mobiliteitoefeningen doen en echt een goede warming-up doen. Maar ja, op zich is het niet zo heel erg. Even een paar keer de stang van de grond aftillen en dan is het wel voldoende. Ja, hier zien we Nick al op naar de 180 kilogram. Hij gaf aan dat hij een tijd lang niet had gedeadlift, dus ik vond het best wel knap dat hij al behoorlijk wat gewicht van de grond kon tillen. Nou, dat is dan voor mij 120 kilogram. 5 reps als het goed is. Ja, lekker. Ik moet zeggen dat de dag daarna wel en de dagen daarna, 2-3 dagen daarna, wel goed spierpijn had in mijn onderrug. Nou, hier zien we dus Nick de 200 kilogram van de grond aftillen. Mooi gewicht. En ik ging hier voor 140 kilogram. En als je een beetje kijkt naar mijn rug, zie je dat ik hem eigenlijk wat rechter moet houden. Je ziet dat het gewicht dusdanig zwaar is dat ik moeite heb om mijn rug recht te houden. Dus het gaat lichtelijk, komt een lichte buig in. Maar ja, dat is op zich niet zo heel erg. Daar kan je gewoon aan werken en daar werk ik ook gewoon aan. En hierna, na deadliften, zijn we gaan benchpressen. Even bankdrukken. Nou, mijn broer gaat dus nu op naar de 60. En als je eens kijkt, zie je dat hij de bar niet helemaal naar beneden haalt. Niet helemaal naar zijn borst toe. Hij vindt het zo fijner. En daar is dus gewoon niks mis mee. En dan nou ga ik voor de 60. Ik vond het best wel knap dat ik behoorlijk wat reps kon gooien op de 60 kilogram. Want ik ben momenteel eigenlijk bezig met een programma om mijn deadlift van mijn benchpress plateau te doorbreken. En volgens mij gaat het wel goed, want ik rep het hier behoorlijk wat uit. En nu gaat Nick voor de 110 kilogram. Nog steeds gewoon lekker soepel, goed gefocust. Omlaag en goed omhoog. Hij is erg goed gefocust. Ik denk dat bankdrukken wel een van zijn favoriete oefeningen is. Nou, hier zien we mijn broer voor de 80 gaan. Ja. Kom maar, man. En alweer dus niet helemaal omlaag. Ik moest wel zeggen dat. Hier zien mij voor de 70 kilogram gaan. Maar wat vinden jullie daarvan? Is het erg als je ellebogen zo uitstrekt? Of. Kijk, ik heb er geen last van, maar. Doorgaan. Ik weet het niet. Niet opgeven. Zou het slecht zijn?
Ik ga er wel een beetje op letten. Yeah, buddy. En daar een beetje proberen te voorkomen. Niet, kijk, het is niet de bedoeling dat je het helemaal moet gaan uitstrekken, maar moet, hè, je moet wel de range of motion afmaken. Ja, dus, nou, hier zien we dus een Nick voor zo'n 130 kilogram. En hier mijn broer voor 80 kilogram. Kom op. En hij deed ook nog de 90 gewoon voor één rep, maar ja, die heb ik hier weggehaald omdat dat gewoon een faal was. Dat was niet goed gelukt. Hij kreeg hem niet meer omhoog. En nu ga ik voor de 80. Ja, ik dacht, ik druk dit gewoon even één keer uit. Dat is best wel pittig. Behoorlijk veel gewicht eigenlijk. Voor iemand van mijn lichaamsgewicht. Ja, en dan gaat hier Nick voor een heel mooi hoeveelheid gewicht. Voor 140 kilogram. En heel netjes. Ik dacht dat ik hem moest helpen, maar nou, uiteindelijk heb ik toch niks gedaan. Heeft hij het gewoon zelf gedaan. Ja, op dit moment hadden we wat problemen met de batterij van de videocamera. Dus we hebben vanaf dit moment dat we begonnen met dumbbell press, de shoulder dumbbell press, hebben we niet alles kunnen filmen. Dat is op zich niet zo heel erg. Nou, hier ga ik voor de 20. En ik moet eerlijk zeggen, als ik gewoon even kijk naar mijn techniek, vond ik het een beetje afgeraffeld. Dus ik vind dat ik iets meer mag stabiliseren en iets meer mag concentreren. Ja, maar. En nou gaat hier Nick voor de 40 kilogram. Verdomd hoop gewicht. Ik moet eerlijk zeggen dat ik de dumbbell shoulder press eigenlijk wel een lekkere oefening vond. Ik ga hem toch weer wat vaker pakken. Normaal doe ik hem niet zo vaak. Normaal doe ik gewoon overhead press. Maar ja, ik ga hem weer een beetje oppakken. Ja, na dumbbell shoulder press hebben we eigenlijk wat cable flies gedaan. Maar zoals ik zei, we hadden wat probleempjes met de batterij van de camera, dus we hebben dat niet echt gefilmd. En na de cable flies zijn we opgegaan naar de lat pulls. Ik moet zeggen dat ik het een heerlijke oefening vind. Ik voel het gewoon lekker in mijn lats. Ja, super. Ja, super. Yeah. En het is gewoon een lekkere rugoefening. En uiteindelijk waren we hierna bijna klaar met trainen. Ik moet zeggen, ik vond het wel een fijne gym. Ik zou er wel willen. Ik zou het wel als vaste gym willen hebben. Fijne apparaten, veel apparaten. Ook wat plate-loaded apparaten, dus ook wel erg fijn. Ruime gym. Het heeft wat meer faciliteit. Het heeft ook wat een zwembad en een zonnebank en al. Dus. Ja, dat was eigenlijk zo'n beetje de training. Natuurlijk hebben we niet alles kunnen filmen, maar ja, fuck it. We zijn klaar met trainen. Even. Met z'n wacht. Shakey klaar. Ja. Ja? Nou, dus uit welk jaar? Shiraz druivensoort. Oh, ja, is goed. Man. 2001. Goed oogstjaar, ja zeker. Ik aanrader. We zitten hier nou bij de Turkse versie van Dennis in Zoetermeer. Dik, wat vind jij ervan? Ja. Kijk die guns, laat ze even zien. Oh ja, zo. Sexy. Hier maak je die echte gains, maak je hier mee. Oh ja. Turkse pizza met kip en kaas. Shit. En ik ben je aan het eten? Ik koop gewoon een kip. Kneed. Lekker. Quality gains, motherfucker. Hé, hey, jij was toch aan het kut of zo? Zo'n kut weer. Ja. Zo minst 400 gram kip. Nou. Goed bezig.